Vragen, hoe zijn jullie op deze idee gekomen? We hebben vorig jaar een hele grote groep jongeren bij elkaar gehaald, meiden en jongens, om te vragen hoe zouden jullie nou graag geïnformeerd willen worden over seksualiteit? Moeten dat filmpjes zijn? Moet het op de radio? Wil je dan een deskundige in beeld of wat wil je eigenlijk? En toen zeiden ze van nou, wij willen heel graag jongeren zelf horen en we willen graag waargebeurde verhalen. Dus we willen geen soaps, we willen geen acteurs, we willen gewoon jongeren net als wij zien die vertellen over wat zij hebben meegemaakt. Maar daar kunnen wij veel van leren, kunnen we ons aan spiegelen. En we willen ook positieve verhalen horen, niet alleen maar een opsomming van problemen. Dus dat hebben we goed in onze oren geknoopt en toen zijn we het plan gaan maken voor de film. Oké, mensen, de film Just Like You, groot applaus! Wij zijn net als jij. Onze keuze leiden soms ook tot ruzie met onze ouders of vrienden. Ook wij worstelen met de vooroordelen van anderen. Ladies. Tienervaders. Makkelijke meisjes. En druk van de verwachtingen thuis. Toch maken we onze eigen keuzes. We worden daar sterker van. There was this girl I met. She was so beautiful. I mean, beautiful than you can ever imagine. It was Valentine the day we met. When I was trying to hang out with my cousin. I saw her and I went to her. I asked her if I could get to know her. It was like, it's okay, we can get to know each other. So I took her phone number. We both went home. I called her that very evening. And I was like, if she could come over the next day. It was like, it's okay, she could come over. But she came to my house the next day. And we were talking. We talked about her, we talked about me. And we were all laughing. So I made an attempt on her. Mam, wat vind je ervan als ik... Mam, wat vind je ervan dat ik... Mam, wat zou je denken als ik lesbisch zou denken te zijn? SMS tegen mijn moeder. Mijn hart bonste. Ik kon niet ophouden zenuwachtig heen en weer te lopen. Mijn handen beefden. Ik wachtte op een reactie. Zelfs mijn eigen mening deed af en toe niet meer toe. Maar gelukkig voor mij heeft mijn moeder me uit deze situatie gehaald. Ik ging naar een andere school. Een sms? Vond je dat raar? Ik ben gelukkig als jij dat bent. Wat heb ik daar nou aan? Nou ja, ik heb liever dat je met een man gaat. Maar denk je dat je met een vrouw zal eindigen? Oftewel, is het geen fase? Ik kon niks meer zeggen. En ik besloot het gesprek maar te... Leuke meid, zag je als mijn kleine zusje. Elke dag samen met je, je was gelukkig. Chillde op de blok, chillde in de fort. Toen kwam er een boy en maakte alles kapot. Je chillde niet meer, want je moest naar je boy toe. En ik dacht van fuck it, nou dan ga je naar je boy toe. En gaf je alles wat je ook maar gewenst had. Je dacht je van boy dat je alleen geluk bracht. Maar later bleek dat hij stiekem je hart brak. En zei tegen jou dat hij een dikke schuld had. En jij kon hem helpen, maar de vraag was met wat. En jij bleef geloven in die zogenaamde loof. Hij kwam op het
het idee om zijn doekoes te maken en heeft je gevraagd om te staan achter de ramen, zijn schulden betalen met doekoes dat je haalde en was het betaald, zouden jullie gaan stralen. Gegaan met liefde, gegaan voor wat? Gegaan voor een type dat jouw hart brak. Je bent gegaan, maar je komt niet terug. Zit in de prostitutie, je leven in een stuk. Je bent gegaan met liefde, gegaan voor wat? Gegaan voor een type dat jouw hart brak. Je bent gegaan, maar je komt niet terug. Zit in de prostitutie, je leven in een stuk. Steek in mijn hart als ik terugkijk naar de dagen. Dat lief schattig meisje staat nu achter de ramen, gelaten met tranen, stromend als kranen. Komt niet meer terug, kan niet zomaar uit de kamer. Die vieze verrader, die houdt er in de gaten. Verdient ze niet goed, wordt ze zomaar geslagen. Ze mag niet meer praten, haar kaken verbrijzen. Want ik zie er wel eens staan als ik even voorbij loop met twijfels. Waar zal ik gaan of niet? Want als ik jou daar zie, dan krijg ik zwaar verdriet en woede van binnen, dus weet ik dat het snel weer goed komt. We zullen samen werken aan een mooie toekomst, zonder gedoe van een boy die doet alsof die goed is, maar met je lichaam strooit. Beloof me één ding, geloof niet in zijn praatjes. Ik kan je daar vandaan, laat hem zien wie de baas is. Je bent gegaan met liefde, gegaan voor wat? Gegaan voor een type dat jouw hart brak. Je bent gegaan, maar je komt niet terug. Zit in de prostitutie, je leven in een stuk. Je bent gegaan met liefde, gegaan voor wat? Gegaan voor een type dat jouw hart brak. Je bent gegaan, maar je komt niet terug. Zit in de prostitutie, je leven in een stuk. Dit is voor de mooie vrouwen. Kijk wat je doet, want je kan op weinig bouwen. Ik zeg niet op niemand, want er is wel vertrouwen. Kijk voor een brainwash van de fouten. Wat, mijn beste maat waar ik altijd mee chillde, staat nu achter de raam, dat is niet wat ik wilde. Vraag de Heer telkens weer, waarom jij? En laat mijn tranen steeds vallen als ik denk aan de tijd toen wij samen waren, elke dag. En jij was degene die mij de kracht gaf als er iets was. Het maakt niet uit wat, maar toen jij het moeilijk had, waar was ik dan? Je bent gegaan met liefde, gegaan voor wat? Gegaan voor een type dat jouw hart brak. Je bent gegaan, maar je komt niet terug. Zit in de prostitutie, je leven in een stuk. Je bent gegaan met liefde, gegaan voor wat? Gegaan voor een type dat jouw hart brak. Je bent gegaan, maar je komt niet terug. Zit in de prostitutie, je leven in een stuk. Waar was ik dan? Dames, macht, power en geld. En dat is het enige wat telt. En dan geen cijfergeld. Ze hebben mij ook proberen te pakken, bitches. En toen waren jullie er ook niet. Heb ook druppels moeten laten toen mijn inzicht zich ontwaakte. Bitches, woorden kunnen jullie vormen. Worden jullie nou wakker of niet? Woorden hebben geen ritme. Dus het tasten jullie hersendelen zonder dat jullie dat beseffen. Omdat jullie je rivierprijs hebben gegeven. Ik verban al deze nare gedachten van regio 026 voor mezelf. Want deze jonge dame is beslist wakker. Op een andere wijze. Katholieke mevrouw anders. Rastafari. Zelf heb ik me nooit zo bezig gehouden met seksualiteit. Tuurlijk, de gedachten waren er wel. Maar ik was er gewoon nog niet aan toe. Je hoort vaak over tienermoeders. Meisjes die jong een kind hebben gekregen. Maar waar zijn de tienervaders? Die lijken niet te bestaan. Die nemen geen verantwoordelijkheid. Is dat wel waar? Ik ben zelf een tienervader. Jongens die jong een kind hebben gekregen. Ik zit naar mezelf kijken. Ik heb eerst respect voor mezelf, dan een ander. En te weten dat ik me ook wel kwetsbaar moet opstellen, mocht ik ooit de waarde tegenkomen. Nu vertel ik alles aan mama. Nu vertelt mama ook zo'n ding aan mij. Liegen is niet goed voor jou. Met eerlijk voor je goed, met eerlijk voor je geluk. Zo voor je.